Zorgpension Dokkum in het Sionsberg bestiet 4 jaar. Wat begon met 15 bedden is nou uitgegroeid naar het dubbele. Ontzettend mooie dag, jongens. 4 wielen ben we begonnen in 2021 januari. En het was ook een ontzettend pittige periode om te starten in coronatijd. Dus toen hebben we ook net een officiële opening gewoon. Dat kon natuurlijk toen net. Dus ik ben ontzettend blij dat we nou dit vierde keer naar huis halen. Dus dat is, daar ben we wel heel gutsig op met z'n allen. De Gooise Els had een brutsen knibbel en verbloot 3 weken in het pension. Maar vermak het haar prima. Het is ook allemaal mooi ingericht zo. Prachtig. 3 weken is elke dag fantastisch. Gewoon de mentaliteit van de Friese mensen. Echt. Dat is anders dan dat je uit het Gooi komt, uit Bussum. Dus ja. En een goede verzorging ook. En goede tehuizen. Ook zeer naar alle hoeveelheid kaarten en taarten en potten met snoep en alle mensen die als ze naar hoesten gaan, wat ze achterlaten bij ons, hoe dankbaar dat ze binnen, dan is dat gewoon we hebben het verdogen. De kinderen soort verhoorden in 4 jaar, maar één ding bloot hetzelfde. Vrijwilliger Gerdina, die het al voordat het zorgpension bestie haar ommeldt hier om te helpen. Ik lees in de kranten dat het zorgpension hier kwam. Ik heb zelf vroeger in het Aaresziekenhuis gewerkt. Dus ik dacht van ja, dat is wat voor mij. Als je naar je pensioen gaat gaan, dan moet je wel bedenken waar je dwang gaan. En ja, dit laken mij wel aan. De mensen die hier zitten, die vielen het vaak wel als een warm geheel hier. Dus ook heel gemoedelijk. En ik denk dat dat heel belangrijk is. En ja, hier voor het noorden is een hele mooi gebeuren hier.